Hij was altijd volstrekt oprecht. Zoals een vriend van hem vertelde dat hij naar Friso ging om raad toen het ging om een keuze voor een nieuwe baan. Van mijn andere vrienden, zei deze, weet ik namelijk al wat ze gaan zeggen. Van Friso wist ik het nooit. Er waren vrienden van Friso die zeiden, we weten niet wat we zonder Friso moeten, omdat hij altijd onafhankelijk dacht. Omdat hij zulke goede adviezen gaf. Eigen ideeën had over het universitair onderwijs. Over bepaalde investeringen. Over democratische problematiek. Over het medische systeem. Hij kon heel stellig in zijn mening zijn. Maar hij kon ook goed luisteren.